Ja, goejoen allereer. Je meest in heel goejoen. Welkom bij Iepen Up Live. Ja. Nou, wauw, de sfeer zit hier al heel goed in. Maar we hebben een hele bijzondere joen met de Frieske Homonologen. Dat is een theatervoorstelling die normaal en dan nog op squallen spelen wordt. En we vonden het jammer dat net nog volle meer mensen dat schenken. En waarom doen we dat eigenlijk? Nou ja, het liep het dan weer goed te gaan. Dan juist weer verhaal hoe geweld zien homo's. Dan komt de Nashville-verklaring weer. Dus eigenlijk is het continu een thema acceptatie, emancipatie van welke vorm van seksualiteit als het maar heeft. Onderwerp niet in het toneelstuk naar voren komen. En dat wordt hier spelen voor dit live publiek. Waar ik nog orengasten erbij, maar dat vernemen je vanzelfs. Tijdens een scène op Facebook een vraag stellen onder de acteurs. Ja, dat zit er van jou net in. Dus dat doen we deze keer net. Dus dan wil ik Jim nou aankondigen. En ik iedereen hier in de zaal. Us joen oer de Frieske Homonologen. Applaus. Zijn we er allemaal klaar voor? Ja. Zeker. Oké. Nou, welkom. Ja. We vinden het eigenlijk al best wel spannend. Ja. Eigenlijk. En wij spelen dus vandaag voor jullie een voorstelling over seksuele diversiteit. Ja, en normaal spelen we op scholen. Ja, Voor jongeren, voor middelbare jongeren. school. Ja. En daar hebben we allemaal mensen voor geïnterviewd. Ik interviewde daarvoor mijn 2 moeders. Ja, en ik interviewde zijn vader. Ik interviewde een homoseksuele dominee. Ja, en ik sprak met mijn broer. En ik interviewde een docent van mijn vroegere middelbare school. Ze geeft biologie en is lesbisch. Ja, ik interviewde mijn oma van 86 over hoe het is om verliefd te worden op een vrouw in een bejaardentehuis. Ja, en ik interviewde een fashion designer en die wist heel veel te vertellen over fashion en design. Work it. Ja, en ik interviewde een meisje over hoe het is om te zoenen met een ander meisje. En dat het eigenlijk precies hetzelfde is als met een jongen, maar dan wat zachter. Ja, en we spraken iemand die door zijn ouders in een christelijk heropvoedingskamp is geplaatst. Speel ik dat? Ik dacht zo. Ja, oké. Nou, we spraken een homofoob, een homohater. Dus jullie zijn flikkers? Gadverdamme! Ben je ook zo homo? Nou, zeg het dan! Oh, hé. Oké, dat is Thomas, deze sterspeler. En ik heb Thomas ook geïnterviewd. We hebben elkaar allemaal geïnterviewd. Over de liefde. Ja, en Thomas valt op iemand die hardop lacht. Iemand die hem vrolijk maakt. Ja, nee, maar ook bij iemand bij wie het heel stil mag zijn. Ja, en Thomas is bezet. Ja. Toch? Ja. Ja? En dit is Joy. Hi, ja, ik ben Joy. Ja, en bij Joy is het heel belangrijk dat je aardig bent tegen haar, maar ook tegen degene naast haar. Klopt. Ja. Wat zit je haar leuk vandaag? Ja, dankjewel. Het is vooral ook heel belangrijk om aardig te zijn tegen haar familie. Hoe is het met je moeder? Ja, gaat er goed. Echt? En met je tante, die lag in het ziekenhuis? Ja, toch? en Joy houdt van mensen die zelfverzekerd zijn. Ja, zonder arrogant te zijn. Ja, en Joy valt op iemand die haar diep in de ogen durft te kijken. Zonder de behoefte te voelen de spanning te doorbreken met een nepglimlach. Ja, en Joy is altijd verliefd. Ik ben altijd verliefd. Ik zag een jongen bij de bar staan en hij was zo sexy. Hij had van die blauwe ogen. Ik dacht, lekker ding. En er is ook een cameraman. Die is ook wel heel erg leuk. Ja, die kunnen jullie thuis misschien niet zo goed zien, maar hij is echt super sexy. Ja, ik ben dus Tycho. Ja. Ja, dat is die groot. Ja, jij bent Tycho, maar jij bent eigenlijk nooit verliefd, toch? Nee. Of wat wil je? Nee. Nou, dit is Eve. Ja. Hi. En Eve valt op iemand die niet al te gespierd is, maar wel iemand met mooie, donkere, goed gevormde wenkbrauwen. En iemand die heel veel houdt van films. Ken je die? Dit is Julia. Julia houdt van mensen die zichzelf niet te serieus nemen. Ja, en ze houdt van... ze valt op iemand met een eigen vriendenkring, een eigen leven. Ja. En dit is Jelte. Ja, Jelte valt op iemand die niet al te lang is. Ja, en Jelte vindt het dus ook heel leuk als je allemaal van die romantische briefjes overal achterlaat. Bijvoorbeeld zo achter in je broekzak, zoals ik net heb gedaan. En Jelte is bezet. Oh, oké. Ja. Ja, maar hoe weet je nou waar je op valt? Ik bedoel, hoe weet je nou dat je gaat voor iemand met van die donkere wenkbrauwen? Hè? Hoe weet je nou dat je verliefd bent? Ik bedoel, weet jij het altijd als je verliefd bent? Ja, ik ook niet.
En jij? Weet jij het altijd als je verliefd bent? Ja, misschien. Misschien. Herkenbaar. En weet jij het altijd als je verliefd bent? Ja, ik wel, ja. En ben je nu ook verliefd? Ja. Ja. Nice. Sorry. Wie denkt er dat ik homo ben? Echt? Maar hoe zie je dat dan? Is mijn broek te strak? Mijn haar, is mijn haar te lang? Mijn stem? Mijn stem te hoog? Is mijn stem zo beter? Maar heel veel staat hun hand niet op, toch? Fijn. Ja, wat? Ik vind het niet fijn. Er zijn die camera's bij. Nee, dat ga je niet doen. Nee, je hebt het Julia, beloofd. Ja. Dus doe Hoe zit het bij jou eigenlijk? Val jij op... wat? Val jij een beetje op... Oh, of ik lesbisch ben? Ja, ben je lesbisch? Ja. Of je lesbisch bent. Willen jullie dat echt weten? Ja. Ja. Blijkbaar. Nou, ik denk dat ik voor het eerst echt verliefd werd op een meisje toen ik een jaar of 8 was. Ik ging logeren bij Mira. Hij had een hele leuke pyjama aan met van die beertjes erop en zo. En ja, we speelden Heid en Memke. Wil jij Mem spelen? Oké, Ja? wilt u een kopje thee? Heid? Doe me maar een kopje koffie, Mem. Alright. En we dansten door de kamer. Ja, ik speelde dus de Heid. En dat voelde heel fijn. Een aantal jaren later zat ik op toneel. Toneel. Nee, ze speelde een bruid. Oh, mag ik de bruidegom spelen? Mag ik? Ja? Ja, kom maar. Ze was zo mooi. Ik wilde de hele tijd bij haar zijn. Nee. Het was gewoon verwarring, bewondering. Het had misschien in de verste verte wel iets weg van verliefdheid, maar nee, het was gewoon vriendschap. Klaar. Nou ja, in ieder geval als mensen er naar vroegen, dan zei ik maar dat ik een vakantievriendje had. In Frankrijk. in Frankrijk. En bonjour. Nou ja, toen liet ik maar een foto zien van mijn broertje. Ja, moet je anders. Nou ja, en een aantal jaren later werd ik pas echt verliefd op mijn jongen. Echt? Ja. Mag ik me dan spelen? Ja, sorry. Ja. Ja, ik wilde de hele tijd bij hem zijn. En als hij dat niet was, dan had ik een t-shirt van hem bij me en dan rook ik daaraan. Ja, sorry, echt. Hij was fantastisch. Goddelijk. Sorry. Maakt uit. Oké. Nou ja, we hadden maar heel kort wat. Maar nou ja, voor mij was het in ieder geval wel duidelijk. Ik ben hetero. Ik val op jongens. Lekker. Is dat ook weer opgelost? Ja, maar hoe weet jij nou dat je hetero bent? Hoe weet ik dat ik hetero ben? Tigo, zullen we de vragen aan het eind van deze uitzending doen? En mijn broer is jager. je Het is feest. Feestje? Ja, en ik wil ertussen. Dank je, mijn broer. En opeens deed mijn broer de muziek uit. Lieve allemaal, voor mijn 25e verjaardag wil ik jullie heel graag iets vertellen. Ik ben homo. Nou ja, het hele feestje viel stil eigenlijk. Tot mijn eerste tante, die begon meteen met de...
Ai, douchie. Ik wist het al lang. Wat leuk! En mijn andere tante die zei meteen... dan moet je het vanaf nu wel veilig doen, hè? Want je weet hoe dat is met die mannen. Toch? Ja. En mijn oom die reageerde meteen... dan moet je vanaf nu op een vechtsport. Je moet op een vechtsport. Het is heel gevaarlijk om homo te zijn. Ja. En al die tijd keek mijn broer alleen maar mij aan. Alsof ik iets moest zeggen. Maar ik wist niet zo goed wat. Hou je van films? Wil jij misschien met mij naar de film? Of jij? Klinkt dat een beetje oké? Sorry. Kijk, ze zit voor me in de klas. En dan zitten ze telkens met de vriendinnetjes zo te fluisteren. En dan... Ik kan dan niks anders meer horen. Ik heb geen idee waar de les over gaat. Kijk, als ik zou vragen... Heb je zin om met mij naar de film te gaan? Begrijp je dat dan? Ik bedoel, begrijp je... Dan begrijp je dat het een date is? Of moet ik dan zeggen, zullen we daten? Maar ik heb wel eens gehoord dat vriendinnen gewoon vrienden dat ook tegen elkaar zeggen. Maar daar bedoelen ze dan niet mee wat ik daarmee bedoel. Ik vind je gewoon echt zo mooi. Echt je haar en je ogen en ik zou het zo leuk vinden om een keer met je naar de film te gaan. Wow, heel direct. Ja? Een beetje heftig. Ja. Sorry. Oké. Ik heb een druk leven. Ik bedoel, heel veel mensen willen gewoon mijn vriend zijn. Maar ik zou een plekje voor je vrij kunnen maken. Kijk. Net iets te normaal. relaxed. Ja, weet je, moet nooit dus wel de een andere kant, kant, hè? hè? Ja. Maar ik Niet niet... hier. Oké. Jij, popcorn! Nee. Wat moet ik dan doen? Ik stuur er gewoon een appje. Ja, nee, dat doe ik gewoon. Dat is cool. Ja. Toch? Ja, oké. Hey, heb je zin om samen naar de film te gaan? Kusje? Nee? Oké, geen kusje. Nee. Alright. Volgende scène. Jongens, Die van fietskelder. Ja, fietskelder. Fietskelder. Ja, Wat? Kom nou. fietskelder. Fietskelder. volgende scène. Nee, dat zouden we niet. Fietskelder. Gefilmd. Doe maar. Nee, Tuurlijk dat wel. zouden we niet doen. Let's go. Ja, ga je We dat zouden wel? dit niet doen Wat hier. doe je? Dat ga je, dit is iepen up. Ja. Kunnen ze echt wel aan. Ja, dat kunnen ze echt aan hoor. Ja, tuurlijk. Geloof mij. Doe nou. Goed, Kom, doe volgende naar mij. scène. Ga door. Oké, Ja, tuurlijk. oké. Stel je voor. Thomas, 14 jaar. Jelte, 14 jaar. Locatie, fietsenkelder. Ja. Kan dit een beetje? Kan dit? Ja. Hoi. De fietsenkelder was de allermooiste plek op aarde. Mag ik even een denderend applaus? Ja, de eerste scène. Jawel. Ja, meesten, dat wie het eerste deel van Homonologen.
Je naast me zit ik iemand die een onderdeel uitmaakt van deze Janne. En dat is namelijk Jason Carlson. Jason, welkom in de show. Dankjewel. Doog is wat voor u dan. Kun je er wat over vertellen? Ja, ik maak muziek. Ik ben een singer-songwriter. Normaal gesproken maak ik altijd muziek met best wel stevige beat eronder. Vooral popmuziek. Maar als ik dat live kind dan druk ik het lever achter mijn keyboard. Steeds maar de manier waarop ik mijn nummers schreeuw. Ja, dat ging ik zo meteen voor iemand aan. Oké, nou, ik ben benieuwd. Go Your Gang, successen. Komt-ie. Maak even een denderend applaus voor Jason. I just can't ignore my phone. Can't resist the temptation. Hey, should I stay or should I go? 'Cause you're hitting me up with your flirty games. Why does it feel so wrong? You're hitting me up with your flirty games. Can I have it all night long? Don't be shy, let me take you downtown, turn you inside out. Roll the dice and let me get it right now. Take you downtown, turn you inside out. Oh, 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 oh. Roll the dice and let me get it right now. Oh, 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 oh. Take you downtown, turn you inside out. Tricked by conversation, hey. Sending pictures for the show. Can you drop your location? Hey, damn, you really set the tone. 'Cause you're hitting me up with your flirty games. Why does it feel so wrong? Hitting me up with your dirty flames. Can I have it all night long? Don't be shy, let me take you downtown, turn you inside out. Roll the dice, let me get it right now. Take you downtown, turn you inside out. Oh, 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 oh. Roll the dice and let me get it right now. Oh, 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 oh. Take you downtown, turn you inside out. We can go to my place if you wanna. Call it a mistake if you wanna. You can leave your shoes on if you wanna. I can be a smooth rude boy if you wanna. Now I don't even know your name. Baby, it's part of the game. Go and walk your walk of shame. After I take you downtown, turn you inside out. Don't be shy, let me take you downtown, turn you inside out. Roll the dice, let me get it right now. Take you downtown, turn you inside out. Oh, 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 oh. Roll the dice, let me get it right now. Oh, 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 oh. Take you downtown, turn you inside out. Ja, Wormees, maak even een denderend applaus voor Jason Carlson. Dankjewel, Jason. Ja, even voor de beziekers thuis, de mensen thuis die sjuggen. We gaan een storing bij Omroep Friesland. Dus dat betekent dat ik nog live binnen op de televisie. Dus welkom in onze show van Iepen Up. En
Dan doen we het gewoon zo. Het is hartstikke gezellig. Maar gaan we even weer naar de orde van de dag. Want we hadden hier toe monologen. Het stuk wat spelen we het op middelbare school hier in Friesland. Je naast me ha ik twee mensen van zijn middelbare school. Namelijk Jaap van het Noordwind College en Sanne van het Friesland College. Welkom. Dank u wel. Een liefst applaus. Ja, ze binnen, hè? Ze binnen. Ja, Jaap en Sanne, wij zijn met Iepen-up. Ben wij bij hem op Squallenwest. Even zelf, ben we even het Squalplein opstruund. En wij gaan even de leerling vragen wat zij nou eigenlijk van homoseksualiteit vinden. Of zij dat dus accepteren en wat er bij hun speelt. Daar hebben we een filmpje om maken en die laten wij even zien op dat scherm. Accepteren je hem op school wanneer er een homo is? Ja. Ja, ik vind het gewoon, het jet gewoon bij diegene. Ik heb er niks zin op, dus... Ja, dat moet ze zelf weten. Daar heb ik geen probleem mee. Eigen keus. Ja, zeker. Jawel. Alhoewel ik zelf gelovig ben. Ik accepteer het gewoon, want het is niet wat ik denk. Het is gewoon wat hun denken, dus... Ja. Ja, dat accepteer ik wel, ja. Je bent gewoon wie je bent. Klaar. Ja, tuurlijk. Ja, nou, een goeie maat van mij, die is zelf ook homo. Dus ik vind het geweldig. Ik vind het leuk, zulke meisjes. Ja, maar het is wel weten. Ik vind het normaal, maar ik zou het zelf net maar zo. Ik is het net heel goed begrepen, of wat is dat ding? En wordt er ook wel gepest op school, denk je? Nee, volgens mij niet. Nee, niet dat ik weet. Nou, nee, niet echt. Nee. Op mijn vorige opleiding werd er wel een heel soort op pesten, inderdaad. Maar ik merk wel dat ze hier een heel soort eigenlijk er is maar duggen. Het zou kunnen dat het gebeurt, maar ik krijg daar niet zoveel van mee. Nee, dat heb ik nog nooit gemerkt op school. Nee, dat niet. Nee, zeker niet. Nee, niet echt. Denk jij dat diegene zich dan soms ook stil moet houden of altijd zichzelf zijn? Nou, je kan hier gewoon jezelf zijn. Je hoeft niet hele rare opmerkingen zo te gaan maken en allemaal aan mensen gaan zitten. Dat hoeft voor mij niet. Ik had er verder geen probleem mee of zo, dus ja. Ik denk wel dat je zelf moet kunnen zijn. Ik denk dat je niet over het grootste gedeelte van je leven het altijd maar voor je moet houden. Maar ik kan me voorstellen dat je er soms in een situatie voor kiest om het gewoon neutraal te houden en er niet uitgesproken over te zijn. Ja, als je het nooit zegt, dan wordt het nooit wat. Ja, ik ben met hem eerlijk wijze toch. Vaak komt er niet eens te sprake op wat voor geslacht je valt of doet. Dus ik zie mensen er niet anders voor aan. En die mogen wat mij betreft prima hunzelf zijn. Yes. Nou, dat wie eigenlijk wel een heel leuk filmpje. Hele positieve reacties van de leerlingen. Ik wil van, nou ja, als ze maar net aan mij komen, dan is het al wel best. Hoe ervaar je hem dat? Want de leerling hier, die ben hartstikke positief. En dan zou ze bijna zeggen van, ja, had ze een verstelling als homologen nog, is dat nodig volgens die? Nou, ik ben misschien ook wel wat sociaal wenselijke antwoorden wat ik ben. Of studenten jou op zijn squalplein met een camera in het gezicht. En dat zou ik me voorstellen kunnen. Maar ik lessen toevallig nog in de klas een gesprek over de Tweede Wereldoorlog en discriminatie en hoe dat dan nou is. En er was nog een famke die zei dus dat ze op vrouwen voelde. En die zei, nou, het is nog echt net zo accepteerd als dat je maar je denken. Ik denk zelf, ik vanaf van mij ben er heel goed mee bezig. Maar het blijkt dus net helemaal zo te wezen. Joeg ik via beelden, werd dat online? Ga ik verder net op terugvregen. Nou ja, dus dit is al een signaal dat het net per se toch iedereen zou willen ervaren. En hoe is dat bij hem op school, op het Noordwind College? Ja, ik zeg, ik nog een bekend. Dus ik denk leuk dat ik de leerling daar heb ik Santje in les doen in Leeuwarden. En ik merk inderdaad wel dat de tolerantie op zich wel heel groot is. Maar ik denk inderdaad wel dat ze er misschien nog wel wat meer van weten moeten om echt te weten van wat het ook gaat. Ja. En ik denk dat dat wel heel belangrijk is. Oké. Ja, want je bent dus op zich wel vaststanders om ik homonologen bij hem op school te passen. Hij hem dat al eens jaren die op je school, met oren instrumenten of oren toneelstukken? Wij net zat ik weer met mijn toneelstukken, maar wel aandacht voor bijvoorbeeld Paarse Vrijdag weer toen. En dan ben we er wel mee bezig, ja. En zelf in mijn lessen probeer ik altijd wel het gesprek daarover om te gaan. Dus maar ja, voor de rest voor de squallen. Ja, want dat denk ik even, Loet, op je. Is het ook moeilijk om mij de leerling te oeha? Of hoe zit het eigenlijk? Zo ervaar ik dat net, nee. Ja. En sorry, hè, want hoe is het bij hem?
Nou, ik ben jarenlang mentor geweest van een klasse. En dan is natuurlijk seksualiteit een onderwerp van gesprek. En dan we hebben het in de school echt bewust dat we daar dat moet in de klas bepraten worden. En dan merk je gewoon in de breedste zin van het woord, iedereen mooi wezen die te wezen wil, daar begint het eigenlijk mooi. Hè? Elkaar accepteren met al je mooie en minder mooie dingen. En dan komt dit er ook in voor. En dan denk je, als je dat goed begeleidt, dan kun je er een heel eind mee komen. Ja, want en merk je dan toevallig ik verschil met leerlingen die van het platteland nou komen of die hier uit de stad wij? Nou ja, er is wel verschil dat het hier beter is of minder is. Maar ik merk wel dat de band uit de stad vaak om hun heen volle meer mooi maakt. Ze weten ze volle meer dingen gewoon vinden. En dus ik minder daar een wijze of als je in een andere setting binnen, dan is het toch al misschien wel wat vreemder. En zou we er dan vaak wat reageren. Dus er is wel verschil, denk ik, ja. En ken je ik zelfs leerling die dus onder deze doelgroep vallen, onder de LHBT'ers? Ja? Ja. En is er ook een verschil tussen deze doelgroep, zeg maar, onder de leerling, met de stad en met het platteland? Juist in de stad meer, dat dit komt? Hè, dat mensen er vooruit komen natuurlijk? Ja, ik werk hier nog net zo heel erg lang in Heerenveen. Maar ik lang in Lauwert werken. En daar heb ik meerdere jongens en famkes wil mooi maken die het eigenlijk het oorgeslacht ondernemen moeten. En die dat ik bepraten heb op school en die ik daarvoor wel een plakje kregen. En als je dat op een open manier bespreken, dan ben je best wel bereid om daar tolerant in te wezen en in mooi te denken zelfs. Ja. Oké, dus transgenders, die ben dan dat traject in gang. Is het ik bij hem op school zo? Ik had zelf nog net meemaken, maar ik weet wel dat er studenten binnenbuurs op school inderdaad. In famke toevallig transgender. Ja. Oké, dankjewel. En hij hemzelf ook wel signaleert dat banders inderdaad heel wat gediscrimineerd worden. En door Joes ook het voorbeeld van de wie een famke die zei wel van nou, ik ervaar het echt net altijd positief. Hij hem dat wel vaker zelfs ik meemaken op school? Nou, het is natuurlijk net voor iedereen altijd lekker makkelijk om daar een goede manier in te vinden. Dus dat kan je natuurlijk wel vielen als een boetensluiten, maar dat moet je ik begeleiden, denk ik. Wat ik wel vaak merk is dat een band, dat je als docentenkorps soms wel van band merken van gewoon, nou, dat die zullen wel wat homo-gevoelens hebben kennen en dat ze er zelf net vooruit waren te komen. En dat moment, je krijgt hier dan niks zo dat dan zo'n tante zei van, nou, ik heb het altijd al tacht. Nou, dat is bij prottodocenten ik wel zeggen van, nou, als het uiteindelijk dan verteld wordt, dat er ook wel ruimte voor is en dat dat het wel herkend wordt. Want hoe help je hem dan precies? Nou, terug gesprek ik om te gaan en ik moet in de klasse daar het vooral ik wil te hebben en ik misschien ben die er wat minder goed mee omgaan kennen die is in een persoonlijk gesprek daar is goed te bevredigen van hoe gist het en waarom dorst zo of en waarom vies dat zo en daar gewoon een gesprek mee om te gaan. Dat is denk ik al heel belangrijk. Ja, oké. Nou, duidelijk. Helder verhaal. Dankjewel. Geven we weer hoe naar het volgende. Dank je. Ja, even een hartelijk applaus nog. Dank je. Ik heb een moeder nodig. jij bent mijn moeder meespelen? en jij doet de muziek. En ja, oké. Ja, nou, natuurlijk. Hi, mam. Ik had je naar beneden geroepen dat ik je eigenlijk iets wilde vertellen. Ik heb een like. Leuk. Ik ga even terug like. Oh, oké. Als je daarmee klaar bent, dan zou ik graag wat willen vertellen. Oké. Geliked. Ik wilde dus wat vertellen. En ik heb er heel lang over nagedacht en een beetje voor- en nadelen afgewogen om het te vertellen. Want het is gewoon heel spannend. En wat ik dus wilde vertellen is... Ik val... Nee, ik word verliefd op... meisjes? Ja. Mam. Mam. Ik wist het! Ik wist het! Joy! Zo ging het
helemaal niet. Oh, sorry. Ja. Wij gaan. Ja, doei. Ja. Wij hebben wel een goed idee. Dus hij in de hemel, let jou namen let je jou zo dus duizend te brengen, jou zo schuldig is waar je schuldig is voor jou. Wat voor jou is de koninkrijk en de kracht en de heiligheid tot in eeuwigheid. Amen. Amen. Lekker eten. Heid. Ik moet jullie wat vertellen. Ik val op meisjes. Ik word verliefd op meisjes. Was het verjaardag of spekjes bij de boerenkool? Erg, hè? Wat er gebeurd is. Heb je gelezen in de krant? Ja. Ik val dus op meisjes. Ja, goeie jast, hè? Ja, is van een eigen slager. Hele goeie jast. Een hele goede worst. Ja, goeie jast. Ja, horen jullie mij wel? Ik ben lesbisch. Eet je bord leeg. Pot. Ja, dat weten we wel. Ik een afwasje. Alright, oké. Zo ging het misschien bij jullie allemaal, I don't know. Bij mij ging het toch echt anders. Ik vond het heel erg spannend om het aan mijn ouders te vertellen. En toen ze aan het afwassen waren, toen heb ik ze beiden een appje gestuurd. Mam, pap, ik ben lesbisch. Ja. En mijn moeder schreef terug... Ach, liefje, wat leuk. En heb je al een vriendinnetje? En dit en dat. En mijn vader schreef terug... Oh ja. Prima. Echt super typisch. Echt. Hé, dat meisje die ik had uitgevraagd. Ja? Ja, ze wil met me naar de film. Oh, leuk. Oh, Superleuk. leuk. Ah, wat lief. Ja, gezellig. Ja. Nou, zal ik dan maar vertellen hoe het bij mij thuis ging? Ja, bij mij ging het dus echt totaal helemaal anders. Ja, goed. Ik kom uit een soort van uit de kaskom Walhalla. Ja, bij ons in het dorp wonen allemaal keurige, nette, hetero gezinnetjes. En daar zitten wij een beetje tussen als een soort homo-oase. Ja, ja. Ik heb dus 2 moeders en een zus. En mijn zus, die is lesbisch. En ja, goed, die is alles tegenwoordig helemaal aan het ontdekken. En dan komt zij zondagochtend, van de trap afgerend. En dan zit ik aan de ontbijttafel met mijn 2 moeders. En dan zegt ze, mam, Tycho, dit is Meerte. En Meerte en ik hebben elkaar gisteren ontmoet in de Kate. En het is helemaal aan. Ja. En dan weer een week later, zondagochtend, zit dan bij ze. Mam, Tycho, dit is Maaike. Maaike en ik, die hebben elkaar gisteren ontmoet op dat festival, hè, bij de feesttent. Ja, en het is helemaal aan. En dan weer een week later komt ze weer. Mam, Tycho, dit is... Hoe heet hij ook alweer? Oh. Dat is dus typisch mijn zus. Ja. Ja. Maar mijn moeders gaan er volgens mij ook al mijn hele leven van uit dat ik homo ben. En laatst ving ik ook een gesprek tussen die 2 op en dat ging een beetje zo. Dus ik denk dat Tycho voor het eerst echt verliefd is. En nee joh, die is al veel vaker verliefd geweest. Echt waar? Ja, hij had het altijd over die vakkenvullen van de plus. Nee, ja, die rooie. Ja, die rooie. Ja. En hij had ook altijd over die jongen van taekwondo. Oh, die met die bril? Nee, die met die ouders. Oh, ja, met die ouders. Ja, hij had het over die klasgenoten. Oh, ja, die gezette. Ja, daar komen er heel wat voorbij, hoor. Nou, nee, maar hij is nu voor het eerst echt verliefd. Ja, ik weet het zeker. Op een jongen, ja. Ja, als moeder weet je dat soort dingen. Maar als ik dan al verliefd zou zijn op een jongen, betekent dat ook dan dat ik homo ben? Want ik voel me nou soms ook niet echt een jongen, zeg maar. Maar goed, ik heb dus ook een oma van 86 jaar. En die heeft nu een jonge bes
van 76 aan de haak geslagen. Dat is echt heel lief. Ja, dan zit ze zo, en dan gaat het ongeveer een beetje zo, en dan zit ze, oh lieverd, oh schattenpatatje, oh. Tycho, misschien moet je even vertellen wat je wil zeggen tegen de mensen. Oh, ja, sorry. Nou ja, omdat ik 2 moeders heb ik daardoor ook meer kans om homo te zijn. Ik bedoel, bij ons thuis staan de kastdeuren wagenwijd open. Ja, mijn broer is dus homo. Ik vind dat echt bizar. Sinds hij dat heeft verteld op dat feestje kan ik hem ook echt alleen maar zien als homo. Eerst liep hij gewoon de trap af. Gewoon als mijn broer. Maar nu loopt hij echt de trap af als homo. Echt. Of dan kijken we samen televisie en dan kijk ik naar al die leuke jongens op televisie. Maar nu kijkt hij ook naar al die leuke jongens op televisie. Als homo. Of op de hockeyclub. Daar staat hij dan. Ook te douchen met alle andere jongens. Als homo. Hij gaat naar van die homoplekken, homokroegjes. Hij luistert naar homomuziek. Met andere homo's. Homovrienden. Mijn broer heeft seks met mannen. Hij draagt dan allemaal van die homo-kleren. Echt, hij heeft van die typische homo-jeans. Een homo-trui. Een homo-jas. Een homo-sjaal. Hij heeft homo-wanten. Joy. Een homo-mutsje. Een homo-pet. Homo-ondergoed. Jouw broer heeft dus homo-kleren. Hij heeft zelfs homo-veters. Echt waar. Echt waar. Heeft je broer ook een fiets? Ja. En is dat dan ook een homofiets? Ja. En waar doet jouw broer zijn boodschappen? Albert Heijn of zo? En is dat dan ook een homo-Albert Heijn? Ja. En zijn alle mensen die hun homo-boodschappen doen bij de homo-Albert Heijn dan homo omdat ze hun homo-boodschappen doen bij de homo-Albert Heijn? Julia, had jij niet een vakantievriendje? Oh ja. Daar zullen we het daar eventjes over hebben, anders misschien. Ja, is goed. Ha, daar waren we gebleven. Oh, jij wil me nog een keer dumpen? Dat zei ik toch niet? Oké, nou ja. Hij was fantastisch. Goddelijk. Sorry. Nee, ik moet het toch echt uitmaken. Ja. Nou ja, we hadden dus maar heel kort wat. Maar ik dacht ook, als dit verliefd zijn is, nou, is eigenlijk best wel saai. Oké, heel even. Maar weet je wat het is misschien wel? Ik denk dat ik me gewoon een beetje zorgen maak om mijn broer. Stel je voor, hij ontmoet iemand daar tijdens het uitgaan. Ik bedoel, ik maakte net wel een grapje, maar stel je voor, hij ontmoet echt iemand daar. En ze lopen hand in hand over straat. En iemand wil hem wat aandoen. Ik ben, denk ik, gewoon bang voor mijn broer dat hem iets overkomt, snap je? En daarom reageer ik zo. Ja. Maar het is niet per se niet legitiem dat ik het daarover heb. Ik denk dat we dat allemaal begrijpen, maar zij was even bezig. Sorry, vertel jij je verhaal. Sorry. Ja, het begint namelijk net echt leuk te worden. Oké, sorry. Ja, want een aantal jaar geleden werd ik echt verliefd op een meisje. En het was op wintersport. Nee, het was op een snowboard. Oh, Oh, nee. Kan het niet. Oh, rustig blijven, rustig blijven, rustig blijven. Ja, ik kan dit. Dit ga ik doen. Omdraaien. Je bent dit, je kunt dit. Ja. Let's go. Hi. Hi. Wat doe jij hier? Hoezo? Ik bedoel, jij voelt het toch ook? Hè? Of val je niet op meisjes? Nee. Nee? Nee. Ja, nou ja. Daar geloven ze dus eigenlijk gewoon helemaal niks van. Mag dit anders? Trouwens, dit voelt een beetje gek. Ja? Ja. Jij wilt anders? Ja, achterkant? Ja, dit is beter. Ja. Ja. Ja, ik vind dan dit fijn, zo. Ja. Oh ja, dat vind ik ook wel lekker eigenlijk. Ja. Ja, hè? Ja. Mag ik iets aan jullie vertellen? Zou je dan je hand... Zou je juist liever je hand voorlopen? Achter en oké. En dan jij wordt achter. En dan jij? Wij zijn aan de handen ook juist voor. Achter. En dan jullie twee handen. Ja, jullie
twee handen aan elkaar. En als jullie twee handen zo. En als jullie twee handen wie is voor, wie is achter. En als jullie twee handen wie is voor. Met wie ben jij hier? Ah, jij bent een voortje. Met wie ben jij hier? Ja, ik ben hier met mijn ouders. Oh, cool. Ja, En jij? Ik ben met mijn vrienden. Oh ja. Ik ben dus bij mijn ouders hier. En ik zou eigenlijk met mijn broer die kant op en met mijn vriendin. Maar mijn vriendin die zijn al jaren oud, 34 jaar, dat krijg je wel vaker. Hè? Sorry. Ja, nee, als ik zenuwachtig word, dan denk ik een beetje in Fries praten. Sorry, ik kan het niet stoppen. Ja, sorry. Ik zoek met mijn vriend op vakantie, maar dat ging dus niet meer. Ik ben met mijn broer heen gegaan. En dan met de skilift en staan, dan vast ik er heel de oude in mijn zus. En elke keer dat ik val, ik denk hij pak en dat gaat elke keer kapot. Ik ben echt super gevallen. gevallen. Ja, ik was vanochtend ook gevallen. Ja? Ja, nee, ik stond op mijn snowboard en ik viel er meteen weer vanaf. Oh, en echt? ja, ik ben omhoog gevallen. Het is pijn. Oh ja, ik zie het. Oké, sorry. Sorry. Het is niet erg. Oh, nee? Nee. Oh. Julia! Oh shit, mijn moeder. Je moeder? Nou ja, toen heb ik het maar direct aan mijn moeder verteld. Mam, ik ben verliefd op een meisje. Oh, nou, je vader en ik, we houden van je. We staan 100% achter je. En we zullen je nooit verstoten. Juist. Applaus voor onze acteurs. We gaan zo nog met ze verder. Maar ik weet niet hoe het jullie is, maar ik ben aan hun lippen gekluisterd. En ook aan alles wat ze doen. Maar wat mij ook gekluisterd hield, was dit boek van Teus Dorrepaal. Het boek heet Praat er maar niet over. Een leven van verwerping en aanvaarding. En naast mij staat Teus Dorrepaal. Even een applaus. Teus, op de achterflap staat een soort kleine samenvatting van het boek. Hoe zou jij het zelf, je bent de auteur van deze roman, zelf samenvatten het boek? Waar gaat het over? Nou, het gaat grotendeels over mij. Ik heb dat geschreven over een figuur die ik Mart van Bunnik noem. Maar wat toch wel grotendeels mijn leven is. En ik voel me ontzettend gediscrimineerd hier. Ik vind het eigenlijk waardeloos wat hier nou gebeurt. Want ze vallen op Jan en Alleman, maar op oud is niet in. Ik heb niemand horen zeggen van die groep en ik val op oud. Het is nog niet voorbij, hè? Dat kan er komen. Maar waar gaat het? Het boek gaat dus eigenlijk over jou. Wat gebeurt er in het boek met de hoofdpersoon? Met de hoofdpersoon die moet, daarom heet het boek ook Praten maar niet over. Die moet van huis uit er heel lang over zwijgen. En misschien stom genoeg, maar je moet je indenken hoe het in 1960 was. De hoofdpersoon zweeg ook. En wat voor milieu was dat? Ik kom uit een Calvinistisch orthodox gezin. Een heel warm nest met grote verwachtingen. Je wilde ook graag voldoen aan die verwachtingen. Ja, het was een orthodox warm gezin. In een van de scènes in het boek wordt de hoofdpersoon uitgescholden voor homo. En die moet het daarna eerst opzoeken in het woordenboek wat het was. Ja. Er wordt nu even gekniffeld, maar hoe was dat? Dat was vreselijk. Ik was 14 jaar. Ik wist dat er iets met mij was. Ik wist dat men in school mij op een bepaalde manier aankeek. Ik snapte het niet, ik wist het niet. We hadden geen telefoon, we hadden geen auto, we woonden in het buitengebied. Het woord was nooit gevallen. Er waren geen voorbeelden van. En ineens riep er iemand op school tegen me: "Hey, gore homo." En ik weet niet waarom, maar als een speer kwam dat binnen. Het heeft me heel erg verwond. Want ik snapte wat daar gezegd werd, dat is existentieel, dat is heel aangrijpend. Het is een grap misschien, prepuberaal, maar het verwondde me. En toen ben ik inderdaad in een woordenboek op school gaan zoeken, in de bibliotheek waar niemand bij was, wat betekent dat woord? En ik schreef allerlei betekenissen op. En toen snapte ik het nog niet. Want er waren zoveel betekenissen van homo waar het een afkorting van is. Het heeft lang geduurd voordat ik echt besefte,
Ja, homofiel of homoseksueel, dat ben ik. En toen je dat besef had, was dat dan een en al blijdschap en opluchting? Nee, absoluut niet. Waarom niet? Omdat ik me voor kan stellen dat het soms nu nog niet met alleen maar blijdschap gepaard gaat. Op het moment dat je het zegt, weet je dat er iets gebeurt wat nooit meer vergeten gaat worden. En in dit boek heeft de hoofdpersoon tot zijn 40ste over gedaan. Was dat voor jou ook zo? Nee, want ik heb het... kijk, ik was een lid van een vereniging van 14 tot 18-jarigen... waarvan de leider pedofiel was. En die deed wat met jongetjes. En nogmaals, ik snapte nog niet wat homo was. Dus ik dacht, wat die man doet, dat ben ik ook. Dus ik vertelde thuis, ik ben als Bartolt van Donk. En toen zijn mijn ouders helemaal in de paniek geraakt. Want die zagen een soort iemand voor zich die een paria was. Waarvan men wist, die deugt niet. En ik was dus dezelfde. Ik deugde ook niet. En toen hebben we afgesproken, we zwijgen. Ik heb dat ook gedaan tot mijn 29ste. Toen heb ik verteld, nou ja, ik ben homoseksueel. En dat woord heb ik niet eens gebruikt. Ik val op jongens ook niet. Ik heb een vriend en op jullie verjaardag kom ik met een vriend. En eigenlijk vind ik nou nog steeds dat we niet moeten zeggen, ik ben homoseksueel. Je komt, je gaat met iemand die jij kiest om mee te gaan. En van de ander mag verwacht worden dat hij zonder vragen, ook niet vragen naar verantwoording, je accepteert met wie je komt. Punt. Ben jij zelf nog gelovig? Ik ben zeker nog gelovig, ja. En ook nog in die Calvinistische traditie? Ook. Is dat lastig te combineren met ook zeggen ik ben homoseksueel? Of nee, sterker nog, ik vind, wat je net zei, dat ieder moet accepteren van de ander van wie die houdt. Is dat te combineren? Als je daaraan koppelt dat iedereen ook mag kiezen om het niet te zeggen. Om het voor zich te houden. Ook dat hoort bij het leven. En als iemand daarvoor kiest, moeten we niet met een sociale druk gaan zeggen, je moet gaan vertellen dat je anders bent. Nee, maar mijn vraag was, is het voor jou? Ik snap het en op die vraag kom ik terug. We hebben 14 dagen geleden of 3 weken geleden hebben we een late kerstkaart gekregen van 250 ondertekenaars. Dat was de Nashville-verklaring en ik werk in het provinciehuis. En ik ben in het provinciehuis zo gaan staan. En waarom sta je zo? En toen heb ik gezegd, aan de ene kant word ik getrokken in die kerk en moet ik me daar verantwoorden. Stom, maar ik moet me daar verantwoorden waarom ik meer dan alle anderen die hier zitten. En aan die kant word ik getrokken door de wereld, tussen aanhalingstekens, die van me vraagt, neem afstand. Maar ik wil in de wereld naar buiten de kerk verdedigen. Want ik ervaar het geloof als een rijkdom en een plus. En aan de andere kant, wat ze gedaan hebben, is zo onbarmhartig. Zo resoluut. Zo elitair. Daar kan ik me heel kwaad om maken. En met name, en dat wordt haast niet gehoord, het artikel 10a en 10b. En in artikel 10 staat dat men vindt dat iedereen in de omgeving van een homoseksueel daar afstand van moet nemen. Want daarmee goedkeurend omgaan is onchristelijk. En het 10b houdt in dat men vindt, die 250, dat de hele christelijke kerk een eenheid op dit punt moet zijn. Zij twijfelen niet. En dat betekent dat ze eigenlijk zeggen, alle christenen moeten denken als wij, als ons 250. En daar heb ik grote moeite mee. Als we dit nu zien vanavond, dit stuk, zie je het voor het eerst? Dit zie ik voor het eerst, ja. Dit is dus nu een manier waarop ze gedacht, nu willen we dus aan kinderen die
nu die leeftijd hebben die jij had toen jou dat gebeurde, op deze manier onder de aandacht brengen, bespreekbaar brengen. Ben je ervan onder de indruk? Ja, daar ben ik van onder de indruk. En tegelijkertijd moet wat de mentor zei, het ook gevoeld worden dat ook als ik het niet wil zeggen, moet ik niet sociaal gedrukt worden om het te uiten. Alles is goed. Wees jezelf, hoe ook. Had het jou misschien geholpen als dit op jouw school was gebeurd? Nou, dan had ik het niet in een woordenboek of op te zoeken. Nee, dat in ieder geval niet. Teus, je hebt dit boek geschreven. Ja. Ben je nu ook iets kwijt? Is het misschien toch een bepaalde druk of belasting of een naar gevoel wat je misschien nog had dat eruit is gegaan met het boek? Ja, nou ja, er komt een hele hoop nieuwe dingen op me af. Want ik krijg heel veel mailtjes en brieven in dezelfde situatie verkerende mensen. En wat wij niet voldoende realiseren, dat er nu nog, en ik heb 2 mailen uit Zeeland, dat er nu nog gezinnen zijn en jongeren die in hetzelfde pakket zitten als ik in 1960. En dat is wel beangstigend. En hoe bereik je dat? Hoe vind je een vorm dat mensen daar, doordat die vorm zo modern en zo liberaal en zo open is, daar geen afstand van nemen? Want van dit boek is nou een recensie verschenen van iemand die heel dicht bij die 250 zit. En die zegt niet wat mooi dat Teus nog in de kerk komt en gelooft. Die zegt wat daar staat, daar kunnen wij niet onze goedkeuring aan geven. Dus die nemen steeds nog afstand. En als dat gevoeld en gehoord wordt, hoe klein ook, misschien wel bij een televisieprogramma, dat vader zegt, gadverdarrie, niet beseffend dat dat voor zijn kind in opvoeding, in de groei, heel grote betekenis kan hebben. Heel erg bedankt voor het delen hiervan. Dit verhaal, heel bijzonder. Een bijzonder boek ook. Normaal mag het niet, maar omdat het Teus is, zeg ik deze keer, na de uitzending is het te koop. Zet je ook nog een krabbeltje erin. En wat kost die? €20. En als ze het heel lief vragen, is er dan ook korting? Nee, ik moet ze ook dan verkopen. Oh nee, oké. Nou goed, €20. Ja. Applaus graag voor Teus. En hij blijft hier ook nog. Dus als je nog wat wil vragen of zeggen, dan kan dat. Bij Iepen Up Live dragen we... Wacht nog maar even, Teus. Bij Iepen Up Live dragen we de poëzie ook altijd een warm hart toe. En daar ruimen we altijd ruimte voor in. En ik ben super trots dat onze hardcore dichter uit Leeuwarden, zo mag ik het wel noemen, Emily Wieland hier is. Applaus voor haar. Dank jullie wel. Grenzen aangeven geeft zin aan het leven. De aangegeven grenzen vertellen hoe we moeten leven. Levenswegen zijn met muren omarmd. Elke muur een eigen label opgeplakt. Waar de fuck ligt de grens? Is alles naar wens of gaat u liever naar een ander land? Met uw kids in de koffer en een bom in elke hand. We bouwen een muur om u tegen te houden. Elke steen een stukje groter om steeds hoger te kunnen bouwen. Hou me tegen. Heb je even? Vul even deze vragenlijst in om aan te geven wat er mis is in uw leven. Want grenzen aangeven geeft toch zin aan het leven? Een wachtlijst van een aantal jaren alleen maar om te horen dat je terug moet gaan. Naar je eigen fort, met muren omarmd. Elke muur een eigen label opgeplakt. Stickers plakken, om aan te geven wat van jou is. Bij wie je hoort en wie je moet zijn. Oh hokje, wat ben je warm en fijn. Vertel mij maar wat goed voor me is. Hou me geboeid tot het einde van de tijd. Waar de fuck ligt de grens? Is alles naar wens of gaat u liever een hokje verder? Mijn deur gaat graag voor u open voor uw zoektocht. Maar weet wel dat ik u al lang heb doorgekocht. U mag zo naar de boot. Op doorreis naar een plek waar u uw leven niet verkloot. Vroeger ging het met de trein. Eindbestemming, dood. Verleg je grens. Verplaats je wens. Muren breken is de kunst van bij elkaar zijn. Samen één zijn. Een streep door het hokje. Geen goed of fout. Is nu alles naar wens of ging ik over je grens? De grens van verder dan je neus lang is. Verder dan je land breed is. Schuif je ego's aan de kant. En ga staan. Helemaal alleen.
Kijk waar die grens ligt. Horizon. Zo ver je kunt kijken, waar een vak ligt de grens. Deurtje verder, boekje open, kaart, landen zonder naam, labels op personen plakken. Is dat het wel waard? Want grenzen aangeven geeft toch zin aan het leven? De aangegeven grenzen vertellen hoe we moeten leven. Elke levenswegen zijn met muren omarmd. Omarmen. Zonder grens. Geen rare bedoelingen, ik ben ook maar een mens. Zoek het uit de stop. Mijn wereld op zijn kop en af en toe raak ik het kwijt. Maar ja, dan ga ik gewoon weer verder. Over mijn levensweg. Op zoek naar de grens. Een stukje eroverheen misschien. Dingen ontdekken die ik nog niet had gezien. Verleg je grens. Verplaats je wens. Bij elkaar zijn. Samen één zijn. Liefde. Samen zijn. Grenzeloos. Dank jullie wel. Help. Nee, niet jullie. Daar. Nee. Ja, jij. Nee, niet de andere mensen. Kom maar even. Kom hier. Kom je snel. Je tijd is geld. Dat zeker weten. Kom nou. Ja, nee, maar... Voel me allergie opkomen. Nee, stop. We moeten het aangaan. Ja, oké. Oké, wat gaan we hier aan doen? Wat gaan we hier aan doen? Ik zeg spijker. I love denim. Leer. Ja, geloof me. Ik doe je benen zo uit elkaar. Doe je ketting af. Doe ik de leer? Nou, pak ik even oorbellen uit, dankjewel. Nou, maar ik ben ook even bezig. Ja, maar wacht, nee, wacht. Ja, hier. Eerst even doe deze ook maar in. Ja. Oké, doe eens even deze. En dan deze? Het is geen... Je zou denken dat ze twee dingen tegelijk komen. Nee. Wat is dit? nou weer tegen. En even Tieten weg, hè? Tieten weg. Hoppa. Mag dan eindelijk dit? Hier. Ik vind het niet leuk. Ja. Mag deze nu ook? Je as hier, hè? Oh, ja, die nog. Ja, en nu mag de muziek. Ja. Oké, girl. Hoe doe ik dat mee? Oh, I love it. En pose. Nou, nu jij. Dat kan jij. Echt waar. Kom maar even, ja? Kijk maar even hier. Kijk maar even. Ja, maar met school. Kom dan. Bobbeltje. Ja, nou, gewoon Tieten weg. Go. Ja? Oké. Ja, heel erg gesteund, ja? Boggel. Bounce. Ja. Boggel. Dit is goed. Bounce. Dit ziet er goed uit. Wat hebben we dat goed gedaan? Zo snel ook. Prachtig. Oh, heerlijk. Ziet er veel beter uit. Schitterend. Meid, wat leuk. Selfie time! Oké. Ja. Ja. Oké, kijk goed in de camera. En dan doe je smiles. Smile with your eyes. Nou meid, vertel mij eens. Wat zie jij hier? Een stereotype. Een stereotype? Een stereotype? Mannen. Dat doen wij toch niet aan? Nee.
Maar ja, als je erbij wilt horen. Waarbij wil jaren? De familie. Welke familie? Ja, de meanskip. Welke meanskip? De gay community! Ja. Ja, sorry, we bedoelen gewoon zoals Eve. Ja. Ja, precies. Nou, ik Zo. was nog... Ja, dit. Snap je een beetje mannelijk? En daar heb ik trouwens nog wat te zeggen. Ja, grappig verhaal. Oké. Ja, de date met dat meisje die is niet doorgegaan. Ja, jammer. Maar er is iets tussen gekomen. Een jongen. Ja, ik ben gewoon ongelooflijk verliefd geworden op een jongen. En hij is zo leuk. En hij heeft hele leuke zwarte krulletjes. En dan zitten ze naast elkaar in de bioscoop. En dan kan hij me allemaal stiekem allemaal weetjes over die film vertellen. En dan heeft hij van die mooie ogen. Ja. En... Dude. Hallo? Jongens. Een jongen? Maak je nou een grapje? Ja. Ik nee. vind dit anders niet grappig. Nee. Ik ook niet. Maar het is geen grapje. Wacht eens even, vallen jullie ineens op jongens? Ja, nou, wel deze jongen. Oké, maar zou je dan opeens ook op Tycho kunnen vallen? Want het zou echt heel weird zijn, hè? Tycho is niet mijn type. Nee. Oké, ja. Hé, maar Eve. Dit stuk, dat heet homo-nologen. Ja. Het gaat juist hier om een realistische verhaal. Ja, ik weet niet, maar dit haalt het hele balans uit het stuk. Ja. Ik bedoel, ik speel al de biseksueel, Ik was de hetero. Jij was de lesbo. Oh, ik ben de lesbo. Ja, de lesbo. precies. Wist je Ja. niet al bij de audities? Want anders had je volgens mij... Weet ik veel. Nee, volgens mij ook niet. Nee. Weet je wat? Is er hier misschien iemand in de sale die lesbisch is, die deze rol kan ja. spelen? Ja. Dat ken je Ja. wel. Dat heb je nou iemand nodig die er sowieso Ik heb kan niet spelen. spelen. Ik ken er zo een rol die zijn, dan moet je weer jongens. Ik kan er toch ook niks aan doen? Ik bedoel, wat is dit nou voor onzin? Ik heb toch geen contract getekend dat ik mijn hele leven alleen maar op meisjes zal vallen? Ja. Ik bedoel, rot gewoon een... Ik heb toch... Ja, soms dan voelt het... Lesbisch, dat klinkt als een soort van aandoening. Weet je, oh, ik heb zo'n last van mijn lesbisch vandaag. Weet je, rot toch ook gewoon een eind op met je stomme kortzichtige voorstelling. Jezus, Ik Eve, ben kom klaar mee. op. Kom nou. Gaat ze nou Gaat ze weg? Gaat ze weg? Ik weet alles voor hier, dus. Is live. We zijn live. Live? Oké. Is ze weg? Ja, ze is weg. Oh, oké. Ja, handig. Oké. Nee. En nu? Staat ze nou te roken? Ja, ze is de grootste sigaret. Oh, wauw. Serieus? Maar goed. Heel Maar handig. waarom vindt ze mij niet aantrekkelijk? Nu doet het of je. Kom op. Ja, maar hoe kom ik dan aan een relatie? Gast. Waarom heb ik nog nooit seks met een meisje gehad? Kan ik pas weten dat ik op meisjes val als ik met één naar bed ben geweest? Ben ik zelf dan misschien een meisje? En ben ik nu dan ook lesbisch? Laatst zei iemand tegen mij, hey Tycho, jij bent queer. Ja, wie weet hier wat queer betekent? Ik bedoel, weet jij wat queer betekent? Vreemd. Nou, misschien ben ik dat dus wel. Waarom wanneer kun je zeggen dat je seks hebt gehad met een jongen? En waarom vraag ik mij bij elk meisje dat ik tegenkom af of ik er verliefd op kan worden? Vind ik jongens gewoon mooi, maar val ik er niet echt op? Of vind ik meisjes gewoon mooi, maar val ik er niet echt op? Als ik ooit echt verliefd word op een jongen, weet ik dan zeker dat ik nooit meer verliefd word op een meisje? Gaan mijn vrienden er al van uit dat ik homo ben? Zijn ze ook bang dat ik dan op hen val? Willen ze dan nog wel mijn vrienden zijn? En moet ik dan ook uit het team? Ja, wie vertelt mij of ik hetero, homo, bi, pan, trans, non-binair, weet ik veel wat ben? Tycho, misschien weet je het gewoon nog heel even niet. Dat kan, hè? Ja. Je weet het gewoon nog even niet. Je hoeft het ook nog niet te weten. Maar zullen wij misschien gewoon heel even doorgaan met deze live-uitzending? Ja. Het wordt gefilmd en zo. Het spijt me, maar ja? Ja, sorry. Zullen we even die scène oppakken? Weet je wel, dat moment dat je bij je moeder uit de kast komt? Knuffel, ja. Oh! Nou, je vader en ik, Ja, stil maar door hoor. Kom alleen maar even mijn laptop ophalen die we altijd gebruiken voor deze voorstelling. Onzin. Ho. Hoe is het eigenlijk begonnen met die jongen? Ja, nou, wie vroeg wie mij uit? Hij vroeg mij uit. Ja, en ik dacht eerst als vrienden, want hij weet hoe het zit met mij. Maar
Nou ja, toen zaten we dus naast elkaar in de bioscoop. En toen pakte hij opeens mijn hand vast. En ik was van, wat is dit? En toen dacht ik, nou, dit is eigenlijk best wel fijn. En voelde dat dan ook hetzelfde als met dat meisje, Jan vasthouden? Ja. Oké, sorry hoor, Eve, maar wat ben je nu? Sorry, ik begrijp het even niet meer. Wat ben je nu? Ik weet even niet wat ik ben. Ik ben gewoon verliefd. Oh, dat Oké. is dat. Ja. Goed, heb je foto? Sorry. Ja, foto. Op je laptop ook. Op je laptop. Kijk, je mag er wel daar staan. kan ik nou vallen, denk ik. Ja? Ja. Hij is van mij, hè? Hij is bezet. Oké, zullen we de cijfer oppakken dat ik je... Wil je weer mee jij doet dat spelen? weer mee, hè? Doe Ja, mee. oké. Start je laptop weer aan, dan gaan we verder. Zullen we doen dat ik weer... Ja, we gaan gewoon verder. Ja, oké. Oh, nou. Je vader en ik, we houden van je. We staan 100% achter jou. En we zullen je nooit verstoten. Maar weet wel dat God je weer beter kan maken. God kan jou weer herstellen. God kan jou weer hetero maken. Oké. Nou ja. Vanaf dat moment is er ontzettend veel gebeden. Door mijn vader, door mijn moeder, door de dominee, door de jeugdleider, door mezelf. Mijn knieën waren versleten van al dat bidden. Maar wat ik ook deed, er veranderde niks. Ja, toen ging ik maar naar de jeugdleider van de kerk. Kun jij mij alsjeblieft helpen? Bidden en smeken om verandering is niet... in het Fries? Oh ja. Bidden en smeken om verandering is net genoeg. Kiezen oor lippen. Praten net over. Beziek je een relatie met een jongen om te gaan. Waarom rennen jou fut? Ik geloof dat God van mijn hart dat ik ben. Hij had me toch maken. Waarom neem je mij niet in bescherming? Waarom word ik niet in bescherming genomen? Waarom vraagt niemand aan mij wat ik wil? En dat ik dit misschien wel helemaal niet wil voelen. Als ik dit voel, dan is dat toch een vorm van liefde? Dan is dat toch geen duivelswerk? Ja, toen besloot ik dat ik mijn relatie met God zelf eens ga gaan uitzoeken. En dat ik best een relatie wil met een meisje. Nu ga ik 1 keer in het jaar naar de Roze Kerkdienst in Amsterdam. Tell them love is the message and the message is love. Hallelujah. Love is the message and the message is love. From the streets to the mountains and the heavens above. Tell everybody what you're dreaming of. Tell them love is the message and the message is love. Love is the message and the... Oh, was maar 1 keer. Ja. Sorry. Maar wat ik me afvroeg, hoe zit dat bij jou met geloof en liefde en zo? Ja, nou ja, ik heb daar best wel lang over nagedacht, in ieder geval. Het geloof is voor mij liefde en respect voor alles wat God gemaakt heeft. Oké, voor mij heel even samengevat, sorry hoor. We weten dat jij voor het eerst verliefd werd op een meisje bij de skilift. Jij viel eerst op meisjes, maar valt nu weer op jongens en dat kan blijkbaar ook. Jij weet het gewoon nog heel even niet. En dat is ook oké. Dat maakt niet uit, neem gewoon je tijd. En mijn broer is homo, maar eigenlijk is er helemaal niks veranderd. We zijn gewoon nog steeds broer en zus, we doen dezelfde dingen en ik hou zielsveel van hem. Er is alleen 1 ding wat mij nog niet helemaal precies duidelijk is. Hoe zit dit nou precies tussen jullie twee? Ja. Hebben jullie nog veel fietsen, stalling, kelderavontuurtjes? Nou ja, toen we beide van de middelbare school afgingen, toen zijn we beide op kamers gegaan hier in Leeuwarden. En al snel kwam er in mijn huis een kamer vrij. En daar is Jels toen gaan wonen. Inmiddels zijn we alweer... 3. Alweer 3 jaar? 3 jaar. Nou ja, alweer 3 jaar verder. En dan ook alweer 3 huizen. 3 huizen. En we wonen nog altijd bij elkaar.
Ja, dat is echt zo schattig. Dat is echt heel erg lief. Dan gaan ze stofzuigen. En als ik een jongens, ik wil niet. Sorry, je hoeft het niet zo te. Nee. Ja, zijn ouders die mogen het dus niet weten. Die denken dat ik daar huisgenoot ben en steeds toevallig met Jelte mee verhuis. Ja, mijn ouders die zien seks als een plicht van het huwelijk. Ja, als iets waar kinderen van komen. Iets tussen een man en een vrouw. Zij doen niet aan seksuele voorkeur. Een man heeft seks met een vrouw en een vrouw heeft seks met een man. Dus als wij zouden zeggen dat we... Homo? Ja, Homo zouden zijn? Zouden zijn, ja. Ja, ik kan het... Zij zien dat dan als een seksuele ziekte. Snap je? Een soort one-way ticket to hell. En ik zou het niet weten hoe ik het ze moet vertellen. Ik bedoel, zij zien mannen op boten met veren in haren, met kleine broekjes, dronken, dansend. En als zouden ze het al snappen, dan wil ik gewoon niet dat ze zich hoeven te schamen voor de rest van de gemeenschap. Dat ze... Voor de familie. Nou, daarom hebben wij besloten dat we niks vertellen. Ja, maar kom op. Je zou het toch ook wel een keer leuk vinden om tijdens de Gay Pride op zo'n boot met veren in je haar... Of gewoon een keer verkleed naar een feestje. Ik bedoel, je wilt toch ook gewoon... Verkleden? Nee, dat hoeft niet. Nee, echt niet. Nee. Oké, maar dat is toch ook leuk met die boa's en zo? Ja, wat is dit dan? Dat is toch de modepolitie? Dat is een rol. Ja, dat is gewoon een rol. Ja, dat zijn we gevraagd om te... Eigenlijk je speelt dus nu een rol. Eigenlijk speel je altijd een rol. Dus jullie zijn van plan de rest van jullie leven de rol van hetero te blijven spelen. Nou, knap hoor. Ja, nee, zo komen we er wel. Ja, fantastisch. Hè? Wacht even, ik zal je even helpen. Wie van jullie denkt er dat Thomas homo is? Hij durft het zelf niet te zeggen, dus ik zal je even helpen. Wie denkt dat hij homo is? Vingers. Ik wil vingers zien. Wie denkt er dat Thomas homo is? Ja? Ik kan wel meer, kom. Ja? Nee, oké. Wie denkt er dat Thomas homo is? Oké, en wie denkt er dat Jelte homo is? Tigo, slaat het toch? Ja, waar ben je bang voor? Wie van jullie is zo'n plan om hun na de voorstelling op te wachten? Wie van jullie is zo'n plan om hen in elkaar te trappen? Wie van jullie is er bang voor homo's? Het gebeurt hier gewoon. Scholieren die uit de kast komen, die worden 2 keer zoveel gepest als hetero's. Ze slapen slechter, ze spuilen meer, ze roken meer, ze drinken meer, gebruiken meer drugs. De helft van de jongeren die lesbi, homo, bi, trans, pan, queer is, die heeft wel eens zelfmoord overwogen. En 1 op de 5 van de jongeren die denkt dat school niet veilig genoeg is om het over hun gevoelens te hebben. 70% van de jongeren die krijgt te maken met geweld, puur om wie ze zijn. Van de week nog is er een homo in elkaar geslagen. Hij is er gelukkig wel relatief goed vanaf gekomen. Thomas, wat wil je nou eigenlijk zeggen? Ja. Ik ben gewoon bang om homo te zijn. Oké. Ik ben homo. Ja. En ik ben smoorverliefd op Jelte. Joy, om even terug te komen op of ik dat ben. Of je daarop valt, ja? Ja. Oké. Als je me vraagt wat ik ben, dan zeg ik ik ben bi. Als je me vraagt wie ik ben, zeg ik hoi, ik ben Julia. Julia? Sorry. Hoi, mijn naam is eigenlijk Iris. Leuk om kennis te maken. Hoi, ik ben Jaden. Mijn naam is eigenlijk Nina. Ik ben eigenlijk Edwin. En ik ben Mijke. En ik ben Tobias en dit was onze voorstelling. Dankjewel.
others try and get me down, I won't bend, I'm way too proud. I'll sit back and watch them take their turn, gladly wait, 'cause someday they will learn. What you give is what you get. Go and drown in your regret. Don't drown your demons, they learn how to swim. They'll get back at ya and they pluck your wings. What goes up must come down. What you throw will rebound. Karma, karma will come back around. What goes up must come down. What you throw will rebound. Karma, karma will come back around. Oh, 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 oh. Karma, karma will come back around. Oh, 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 oh. Karma, karma will come back around. Go ahead and throw your shade. Roll your eyes, express the hate. I'm a savage, don't get in my way, 'cause it'll turn and hit you back one day. What goes up must come down. What you throw will rebound. Karma, karma will come back around. What goes up must come down. What you throw will rebound. Karma, karma will come back around. Oh, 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 oh. Karma, karma will come back around. Oh, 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 oh. Karma, karma will come back around. Now go ahead and play games. Just think it through and you'll betray. Go ahead and play games. Think it through and you'll betray. Karma, karma, oh, oh, oh. Karma, karma, oh, oh, oh. Karma, karma, oh, oh. We'll come back around. We'll come back around. Oh, oh, oh. Karma, karma will come back around. Oh, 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 oh. Karma, karma will come back around. Will come back around. Zo jongens. Wie dit goed of wat, jongens? Jason, bedankt. Ja, ik stie hier naast Trij Meesen, die natuurlijk hier Joen ik een rol gaat spelen. Hier naast aan het begin ga ik staan Anne de Groot. Goeie, welkom. Anne, du bent de directeur van het COC Friesland. Even voor de meesten thuis misschien, wat doet het COC eigenlijk hier in Friesland voor u? Nou, het COC is de belangenorganisatie voor iedereen die net heteroseksueel is. De kerst er al je letters om plakken, de kerst er al je namen, ja, maar daar komt het thuis op deel. Wij organiseren bijeenkomsten voor groepen, voor jongeren bijvoorbeeld, maar ik voor ouderen, ik voor lichtverstandelijk beperkten. En we jou een heel soort vallichting. En in het kader daarvan durf ik de homonologen. Oké, dankjewel. Ik zit even te denken, homonologen, hè. Jim investeren daar nou ik in, om dat verder uit te zetten op Squaal hier in Friesland. Wat is daar de reden van eigenlijk?
Nou, ooit zet Jaden, het krijg ik al heel mooi samenvatten op het eind. Die nam een heel soort cijfers, hoe het er eens vasthield. En ooit zet Teus ik al een heel soort zijn hoe het vroeger weer, dat vertelt hij in zijn boek. En het is heel belangrijk dat we daarom blijven werken en dat het steeds beter gaat. Dat steeds meer mensen zich wel welkom voelen en dat ze zo wezen mooier als dat ze binnen. En dat is iets wat ondag blijft vregen. Dat vregen dus krijg ik al even naar de docenten van, hey, is het Sint-Wurg nog wel nodig? Maar dat is het zeker wel. Zeker als ik juist wat Jaden vertelde. Het is iets wat nooit oud is. Ja, en is dan een toneelstuk daar het middeljaar of hoe is je sternij? Nou, ik vind dit toneelstuk een heel mooi middel, omdat het al die verhalen liet zien van jongeren. En dan ben ik alle jonge meisjes die het spelen, die dus heel dicht bij de leerlingen staan. En hiermee hopen we er om bij te dragen dat er meer bekendheid omkomt. Want onbekend maakt onbemind, dat is gewoon nog altijd zo. En door deze vaststelling komt het heel dicht bij de studenten en hopen we dat het meer bekend wordt. En dat ze denken van, oh ja, de kerst gewoon zo wijs als dat best. En iedereen is oors en iedereen is gelijkwaardig en iedereen mooi wijs als dat hij is. Zo, hele mooie woorden van Anne. Dankjewel. Maak even een applausje voor jou. Dankjewel. En je naast hebben we staan Eline Rozenboom. Eline, jij bent de regisseur van dit stuk, van Homonologen. Hoe heb jij dit eigenlijk voor elkaar gekregen om je dus eigenlijk te verdiepen eigenlijk in de belevingswereld van pubers? Hoe ben je daar tot gekomen? Nou, als eerste gaat het natuurlijk ook over mezelf. Het gaat ook over mezelf als puber en waar ik tegenaan liep op mijn middelbare school. En ik ben met jongeren gaan werken en ik heb hun gesproken. Een groep jongeren om me heen verzameld die het echt ook heel belangrijk vonden. Om dit op middelbare scholen bespreekbaar te maken. En ik zit even te denken, want je zegt, dat was ook van toepassing bij mij vroeger. Gaat het dan over de liefde of gaat het ook omdat jij misschien op vrouwen viel? Of hoe? Ja, ik val ook op vrouwen. Maar op de middelbare school begreep ik daar niks van. En dat kwam ook omdat ik eigenlijk niemand kende met wie ik mij kon identificeren, in wie ik mij herkende. Dus ik kende misschien, weet ik veel, Catharine Kel of zo. Maar niet iemand waarvan ik dacht, het had mij zo geholpen als een leuk meisje van 20 had gezegd, ik ervaar dat ook en ik heb een leuk vriendinnetje gevonden en ik ben gelukkig. En dat iemand mij had verteld wat voor weg ik kon gaan of zo. Dus daar heb ik heel erg voor gekozen, om jongeren te zoeken die eigenlijk een rolmodel kunnen zijn. En in wie jongeren zich kunnen herkennen, daarom ook zo'n divers mogelijke groep. En we zijn samen heel veel jongeren op middelbare scholen gaan interviewen om eigenlijk die verhalen ook te verzamelen. Oké, helder. Dus dat komt eigenlijk ook vanuit je eigen referentiekader, dat je dit zo hebt neer kunnen zetten. Ja, en voor mij ook. Ik heb kinderen samen met mijn vrouw. En dat is wel mijn belangrijkste drijfveer geweest. Dat ik dacht, als zij naar de middelbare school gaan, dan wil ik gewoon dat het veilig is. En dat ze niet gepest worden omdat ze 2 moeders hebben, bijvoorbeeld. Dus gewoon, dat er gewoon meer bekendheid en meer kennis over is. Ja. Oké, en wat zijn tot nu toe de reacties op scholen? Jeetje. Ja, heel verschillend. Ja, verschillend? Hoe? Ja, er wordt heel veel gereageerd. Dus er is tijdens de voorstelling wordt heel veel geroepen en gejuicht, gefloten, maar ook boe geroepen. En er zijn heel veel vragen. En vaak de mooiste vragen komen 1 op 1. Als jongeren na de voorstelling naar spelers toe durven lopen. Vorige week kwam er een meisje naar ons toe en die zei, ja, mijn beste vriend is een homo, maar hij durft het eigenlijk aan niemand te vertellen. En hoe kan ik hem nou helpen daarbij? En toen hebben we ook, het werd vanavond al even gezegd, door Teus ook volgens mij, we hebben ook gezegd van hij hoeft niet uit de kast te komen. Hè? Het is niet een must. Hij mag ook daar best nog even een paar jaar mee wachten of altijd. Maar als hij het wil, kan jij misschien gewoon aan hem vragen, wat kan ik voor je doen? Nou ja, gewoon dat soort vragen en dat we zo'n meisje dan even weer verder kunnen helpen. En haar vriend misschien ook, is 1 voorbeeld. Ja. Oké, helder. En wat zijn je doelen nog voor in de toekomst met dit stuk, met Homonologen? Ja, ik hou wel van grote doelen. Dus ik wil graag... Voorbeeld? Nou, we gaan naar Kroatië dit jaar. En ik heb ook wel ambitie om echt internationaal te spelen. Omdat het gewoon... Kijk, in sommige landen staat de doodstraf erop. En ik geloof gewoon dat theater een middel is om het op heel toegankelijke manier bespreekbaar te maken. Overal. Oké, dankjewel. Mag ik even een applaus voor de regisseur? En dan hebben we last but not least Jaden. Jaden, jij speelt in dit stuk. Daar zijn we natuurlijk ook heel erg nieuwsgierig naar. Want hoe ervaar jij eigenlijk om dit stuk te spelen op het voortgezet onderwijs? Middelbare beroepsonderwijs bedoel ik, sorry. Ja, heel gaaf. Ja, het is elke keer weer een uitdaging waar je staat. Want ja, je weet vooraf nooit hoe de klas eruit ziet, hoe die gaat reageren.
De ene keer reageren ze direct, de andere keer zijn ze weer heel stil. Ik weet nooit precies de locatie waar ik terecht kom, hoe dat eruit ziet. En dat vind ik juist een uitdaging, om elke keer weer met volle energie erin te gaan en dan afstemmen op de sfeer in de klas en daar het beste uit te halen. Zit er een verschil in? Bijvoorbeeld, ik vroeg het ook aan de docenten of aan de mensen van de scholen die hier net waren. Merk je ook verschil tussen plattelandskinderen, pubers en die met hier van de stad? Ja, ik heb wel zowel rondom Amsterdam gespeeld als hier in Leeuwarden. Maar ik merk het meer aan de sfeer op de school zelf eigenlijk. Hoe dat is, hoe de klas is. Ja, dat bepaalt eigenlijk wel een beetje hoe er ook op gereageerd wordt. En dan merk ik niet zo heel veel verschil tussen platteland of in de stad. Nee, oké, helder. En Eline vertelt net dat ze ook uit haar eigen perspectief dit heeft neergezet. Hoe zit dat voor jou eigenlijk? Val je zelf dan ook onder deze doelgroep, onder de LHBTQI+ doelgroep? Hoe moet ik dat zien? Ja, ik ben zelf transgender. En in de liefde weet ik het nog niet. Oké. Ja, dus dan komt het ook eigenlijk wel uit je eigen referentiekader. Dat je dit ook wel speelt. En ben je ook van plan om dit nog langer door te zetten? Heb je ook nog andere doelen voor in de toekomst met het spelen van dit stuk? Of misschien zelfs andere stukken? Dat is een hele ingewikkelde vraag op het moment. Ik speel nu sinds 1,5 jaar ben ik weer begonnen met theater. En wel echt gericht op homonologen en ook op het gebied van transgender. Dat ik op theatrale manier eigenlijk voorlichting geef. En op die manier heb ik ontdekt dat ik theater toch best wel leuk vind. En ben ik aan het ontdekken hoe ik daarin verder ga. Oké, top. Nou, dankjewel. Mag ik even ook een applaus voor Jaden? Dankjewel. Ja. Ja, dan geven wij weer oer naar Jacco. Ja, want ik steen hier, want wie gaan even om het hoekje het goed is, kun je hem dat aansien op het scherm zien. Want kom maar even mij. Hier om het hoekje hebben we een mobiele fotostudio. Hier mij Anneke Langeberg. Hoi. Hallo. Hoe is het? Hartstikke goed. Hier, ik zeg hier al je regenboogspul, hoedjes, et cetera. Du bent mij een soort actie bezig. Kist er wat over vertellen? Dat is in 2014 eigenlijk al begonnen. Toen de Olympische Winterspelen waren in Sochi. En toen had ik ook bedacht van ja, wij doen niet aan soorten mensen. En nu staat Friesland is geen regenboogprovincie. En toen dacht ik, dat is raar. Ja, en van Sochi bedoel je de Olympische Spelen in Rusland. Werd het moeilijk weer voor homoseksuele atleten om daar te komen. En mijn regenboogprovincie bedoel ja, dat geen provincie kiezen en dat hij hier net kiezen. Dus daarom was er deze actie dwan. Wat hoort de actie in? Dat je met een regenbooghoed op de foto komt. En dan op een leuke manier. En dat kan je dan verspreiden op de social media, profielfoto van maken. En dat was in 2014 was dat ook al heel erg, dat werkte. En het mooie ervan is dat ik ook in gesprek kom met mensen daarover. Want in de Blokhuispoort, waar ik mijn atelier heb, heb ik dit dan buiten uitgestald met de hoeden. En dat is heel laagdrempelig om in gesprek te gaan met mensen over dit. Want ik vind de regenboogvlag is van iedereen. Niet van homo's of in ieder geval niet van groepen mensen. Hij is gewoon van iedereen. Want ik ben anders dan jij bent anders dan ik. En dat is gewoon het mooie van mens zijn, dat iedereen anders is. En in We hebben wel zijn we gelijk. We hebben wel dezelfde bril trouwens. Ja, leuk ja. hè? Zullen we even zien litten? Ja, ja. Nou, maar dan wil ik wel even gauw op een foto. Ken dat even? Want dan zie ik gauw even dan wat die? Oké, dan doen we die even. En het hoort te zien, meesten die in de sale zitten. Je kan hier al je nog op een foto, die krijgen een opstuurd. Maar een mooi hoedje. Nou, waar wordt het nou net? Is dit hem? Dat is hem. Ja? Leuk? Wil je even in de spiegel kijken? Nee, ja, nou, ik denk ik het wel. Oh ja, nee, typisch. Ja. Nou, foto maar gauw. Pak maar de camera. Dan kom ik nog even op een foto. Bedankt. Ja. Mooi, bedankt. Nou dan, hartelijk bedankt. Anneke Langeberg, applaus. Nou. Dit kun je hem al jaar Ekha.
Dus Emily die had al een regenboog. Ja. We sluiten mij een dichter wat beter dan mij de dichtkunst. Emily Wieland nog een keer. Applaus. Ik ben een gelukzoeker. Geluk is niet in materialen uit te drukken, maar toch drukken we een prijs op geluk. Alleen mijn toch gaat niet gepaard met het vluchten voor een oorlog in mijn land van herkomst. Nee, die oorlog is in mijn hoofd. Ik ben een gelukzoeker. En ik zoek achter bomen waardoor ik het bos niet meer zie. Ik verdwijn achter struiken met doornen die me steken als ik mijn weg wil banen door de takken die als knopen met elkaar zijn verweven. Eigenlijk ben ik op zoek naar mijn eigen geluk. Eindelijk op zoek naar mijn eigenlijk ben ik op zoek naar mijn eigen geluk. Eindelijk op zoek naar mijn eigen. Ik ben een gelukzoeker. En ik zoek daar waar de mensen gestopt zijn met graven. Daar waar de goudmijnen leeg raakten en het al jaren verlaten is. Daar vervallen, omdat de tijd zijn werk heeft gedaan en het voor de grote droom niet meer nuttig blijkt te zijn. Ik ben een gelukzoeker. En ik zoek daar waar het verlaten is, omdat de mensen uitgegraven waren. Daar waar de dood dichtbij komt en het leven niet langer gevierd. Daar waar de graven van de niet meer langer levenden zijn leeggehaald, omdat ze in de vergetelheid geraakten. Eigenlijk ben ik op zoek naar mijn eigen geluk. Eindelijk op zoek naar mijn eigenlijk ben ik op zoek naar mijn eigen geluk. Eindelijk op zoek naar mijn eigen. Ik ben een gelukzoeker. Zoek je mee? Ja, fantastisch. Emily Wieland, hartelijk bedankt. Nou, Julia. Yes. Wat een fantastische joen, vond ik het. Vond ik, zeker. Ja, heerlijk. Natuurlijk moeten we nog een keer, want het heim krijgt al die, maar nog even de acteurs en de regisseur. Mij een applaus. En ik vind je mij wel even steen weer. Even steen. Ja. Blommen van je. Take a bow. Nou jongens, net zoals Sint-Gedien hoor. Ja. Maar best een scripten op hier is, hè? Ja, bescheiden. Ja. Ja. Jongens, kijk. Ik vind het wel heel grappig dat jullie de hele avond door de zaal gespeeld. Jullie krijgen bloemen en applaus. Jullie verdwijnen in het gordijn. Kijk, het zijn ook maar net mensen, acteurs. Hartelijk bedankt, super bedankt. Beste mensen in de zeel, beste mensen thuis. Dit wie Iepen Up live van deze keer. Orenwieke waasje, ben we het weer. Dan hebben we het over plastic fantastic. Onder andere over de containerramp, over de Waddenzee en al uw plastic consumptie. Wat een hele nieuwsgierige joen. Onder andere Ineke van Gent, burgemeester van Skiemons Egis, daar een van de eilanden. Weer al wat plastic onspielen. En we zetten de hele Iepen Up studio hier in Neushoorn vol met My Little Ponies. Dat is alleen nogal een reden om te komen. Applaus voor jezelf. Bloon nog even lekker hingen. Julia, bedankt. Ja, dankjewel. Tot volgende week. Bye. Doei.